Ja, oké. Wauw, wat een optreden zeg. Zo krachtig. Als je daarvan voor staat te gillen in je microfoon. Amai. Hoe went dat eigenlijk om dat te doen voor zoveel publiek? Weet je dat ik het niet op het publiek let? Weet je, als ik op de scène sta, op de scène, ja, ik was nu juist een Frans interview aan het doen, dan is dat sur scène. Als ik op het podium sta, ja man, nu moest ik even in Nederlands denken. Jee, ik ben verbeterd in het Frans. Jee! ja, ik denk al in het Frans. Als ik op het podium sta, dan... ik zie dat wel natuurlijk als ik opkom, dat er zoveel volk staat. Want de keer dat je bezig bent, zie je dat niet meer. Allee, ik het toch niet. En ik had dan al van voren omdat ik er gewoon hoesting in heb. That's it. Ik ben zeer impulsief. En als ik hoesting heb om daarop te staan, dan doe ik dat. En anders niet. En wat een show. Ik vind het jammer dat we geen beelden kunnen tonen van de show zelf. En dat je al verkleed hebt. Want het is fantastisch wat dat gaan had. En met die ventilator. Amai. En als je op dat moment staat te gillen... Ik moet eerlijk zeggen, ik ben verliefd geworden op het moment dat je ukulele ging gaan halen. En zo terug trippelde. Allee, jong. Oh, wat een compliment. Ik kan daar niet goed mee om als iemand mij flatteert. Maar je hebt al iemand ook, hè? Ja, maar ja, die flatteert mij ook niet zoveel. Lukt dat eigenlijk om met uw lief op scène te staan? Ik zeg u zelf, podium te staan? Ja, zie je, bijna ook al in Frans, zeg. Weet je, dat geeft mij zo'n kracht. Ik kan het mij ook, ik heb het ook nooit anders gekend. Ik heb ook nooit op een podium gestaan zonder Danny, mijn vriend. Voor de luisteraars, ja. Voor de kijkers. maar veel mensen, de meeste journalisten of iedereen die een interview geeft, die vragen altijd wel dezelfde vraag van, is dat niet moeilijk met je partner of met je vriend? Het zou niet voor iedereen weggelegd zijn. En wel nee, voilà, het is dat ik wil zeggen. Ik snap dat wel als die vraag stellen, maar in ons geval geeft dat zo'n rijkdom, dat kan ik alleen maar zijn. Voor Dania en mij, dat onze muziek, dat is ons kind, ik ga het zo zeggen. Het is echt zo. Dat gevoel hebben wij toch. Wij zijn er zo danig mee bezig, op een schone manier vind ik wel, vrij schoon. En dat is totaal niet storend, totaal niet. Ik bedoel, het is wel veel eisend. Danny is veel eisend ten opzichte van mij, ik ten opzichte van hem. Meer dan naar de andere muzikanten? Oeh ja, natuurlijk wel. Ah ja, ik moet 200% geven en hem ook voor mij. En de andere moet 100% geven of 90 of 75, dat is ook goed. Nee, 75 is niet goed. 100. Nee, maar nee, dat voegt iets toe aan onze relatie, omdat... Wij verstaan elkaar, als Danny zo'n nummer een schets maakt voor de nieuwe plaat, ik kan daar direct zo een melodie op vinden en een tekst. En ik vind dat totaal niet evident, ik besef dat wel. Het is een ideale wisselwerking. Ja, het is echt de waarheid. Hoeveel platen hebben jullie ondertussen al gemaakt? Zes. Zes. Ja. En in het begin werd Vive la Fête niet echt door serieus genomen? Maar niet. Tot de vierde of tot de vijfde zelfs. Ja, ondertussen hebben jullie ze allemaal wel lek op stuk gegeven. Hè? Ja, ik weet het wel. Maar in het begin... waren alle mensen zo bezig van, in het Frans? Wie bent er nu in het Frans? En dan was dat zo wat new wave tinten. Vroeger nog meer dan nu. Nu nog altijd zit het er een beetje in. Maar vroeger zeer veel new wave en dan wat electro. En iedereen zo van, de new wave is toch lang gedaan? En in het Frans? En we dachten, ja, kan ons dat schelen. Danny en ik, en dat apprecieer ik dan ook aan Danny. Daarom ben ik er ook nog altijd verliefd op, na 10 jaar. Nee, ik zie hem niet, ik zie hem in mijn gedachten. Dat wij onze eigen goesting doen. Iedereen mag zeggen van, zij is zot. Ik heb zoiets van, dat is een compliment. Ik doe tenminste niets anders dan de rest. Dus wij zingen in het Frans en voilà. Dat is ook zo. Jullie doen ook iets anders dan de rest. Jullie doen meer dan platen maken en optredens geven. Jullie doen modeshows enzovoort. Wat is het leukste dat jullie al gedaan hebben eigenlijk? Wat is het meest bijgebleven? Dat kan ik niet zeggen. Ik heb zeer veel dagen die mij bijgebleven zijn. Nee, dat kan ik niet zeggen. Echt niet. Je zou natuurlijk verwachten dat ik ga zeggen van, Chanel, ja. Nu, dat was een onderdeel van de weg dat me afgelegd en zo. Nu, ik heb geen hoogtepunt. Ik heb zeer veel hoogtepunten. Daarom heb ik ons nieuwe plaat Jour de Chance genoemd. Omdat ik heb zoveel hoogtepunten. Ik zeg nu maar bijvoorbeeld, vorige week hebben we in Luik gespeeld, Les Ardentes, een festival.
En ik dacht, oh nee, in de Walen, dat gaat er niet in orde zijn. Oh, sorry ze. Maar ja, allee, ja, eigenlijk is dat toch al mee gekend dat dat inderdaad in de Walen zo... Daar schijnt het wel een uitzondering te zijn, hè? En Luik, Les Ardentes, dat was eigenlijk Werchter. Allee, zo fantastisch gesoigneerd. En hier, hoe wordt hier gesoigneerd? Ook goed, ook zeer goed. Alleen vind ik het dan betaald dat je altijd een shuttle moet nemen van hier tot hinderterrein. Maar oké, ze doen hun best. Maar nee, weet je, ik heb zeer veel hoogtepunten. Vanavond vond ik het ook zeer plezant. Eén hoogtepunt bestaat er niet bij mij. Ik kom er zeer veel tegen. Nee. Heb je nog dingen die je zou willen verwezenlijken met Vive la Fête? Weet je, dat is ook weer zo'n ding dat zo schoon is van Danny en mij. Wij nemen alles wat dat er komt. En we hebben niet zo grote verwachtingen zo van, wij willen dat en dat bereiken. Wij leven echt van dag tot dag en dan vinden wij alles schoon. En dat vind ik juist een pluspunt. Want stel nu dat ik streef naar van, ik wil ooit in het Wembley Station, ik zeg nu maar iets, Stadion, Station. Oh, dat was hier een kut, ja sorry. Dus knip dat er maar in, Wembley Stadion, ja. Staan of zo. Nu, wij hebben geen verwachtingen. Dus al wat er op ons afkomt, vinden wij fantastisch. Ook al is het in een tent in Kuurne, met een hotdogkraam ernaast en een kermis. Ik vind het allemaal leuk. Fantastisch. Ja, en weet je, dat is de sterkte. Je moet het gewoon... muziek is iets, is een taal, dat is iets volks. Dus je moet met iedereen overweg kunnen. Voilà. Zijn er nog dingen die jullie gaan zien hier vanavond in Doer? Nee, ik ga naar huis naar mijn bedje, jong. Weet je waarom? Nee. Het was gisteren mijn verjaardag. Oh, gelukkige verjaardag. Ja, kom hier drie keer. Ja, neem dat maar op. Ja. Voilà. Dank je wel. Nee, het was gisteren mijn verjaardag en we hebben de... Ik heb te veel wijn gedronken gisteren. En vandaag heb ik een kater van je welste. Je hebt het niet gemerkt op nee, podium. Nee, met een kater op podium gestart. Ja, een vrije kater. Maar vandaag ben ik erover. Allee, nu ben ik erover. Maar daarom... Nee. Ga maar slapen. We gaan u later. Dank u wel. Dank u voor het interview en voor het schitterende optreden nog eens. Dank u wel.